Het is haast 2018. Op alle vlakken wordt er hut werken. Vlak voor het begin van het culturele jaar worden oerl de laatste steentjes lijn. Alles luidt op schema. Ze ek onder blokjes sporten. Maar in die laatste weken is er hier nog wel een soort te doen. De blokjes sporten heeft een rieke historie. De bouwvakkers die het aan het bouwproject mooi werken ervaren dat ik zag. Ze werken stik voor stik met een soort nocht en vakmanschap onder de renovatie en werbestemming van deze oudste feestenis van Nederland. Ja, als de verhalen juist en maar de jongens van de bouw hebben weer die rondleiding ook niet, maar de oude bewaker. Nou, dan kun je een beetje de beste achtergrond zijn, maar wat hier gebeurd is. Ik ben wel heel wat dingetjes al wel wat zien komen. Nou, natuurlijk ben al jaren hetzelfde. Dat vind je van al wel wat scheermeisjes, wat drugs, van wat gekkigheden. Ik ben hier 12 de trappen, die ben weer achter een jaren weggegaan. Nou ja, klaar, daar wordt bij de indeling wordt daar weer wat op ongepast. Vreeg van de architect vreeg ik ook wel heel wat, die moet bij mij naar het plan komen. En dat had het charme natuurlijk van het gebouw. Hierboven hebben we een aantal hotelkamers. Er is hier een hostel. En hier op de begane grond zitten allemaal kleinere bedrijfjes, ambachtelijke bedrijfjes, creatieve bedrijfjes. Je merkt al, het bruist hier. Er komen redelijk veel mensen. Allemaal groepen met mensen die hier de rondleiding krijgen en die het verhaal weer van de Blokkerspoort te horen krijgen. Dit blok was in de kleuren van de jaren 80. De wanden waren wit. De hekwerken waren geel en blauw. Maar nu de wanden zijn schoongemaakt. De historische kleuren zijn als basis gebruikt voor de nieuwe kleuren. En het is alsof je de Titanic boven water haalt. Je hebt hier de sfeer van de jaren 30 weer terug. Echt heel bijzonder. De oude feestnis ademt de sfeer van jettere tijden, waarin boeiende, maar ook vreemde en vrede dingen plak van hebben. Er is wel het een en ander bekend, maar ook een hele soort is in de rif van het tijd vergeten. Een van de vrede dingen wie het cellulaire stelsel, de eenzame opsluiting. Mensen zijn hier gewoon krankzinnig geworden. Hebben hier jaren van hun leven gesleten in een klein celletje. Die hadden geen contact met hun medegevangenen. Die hadden een masker op, zodat ze niet met de buren konden praten, niet met de medegevangenen konden praten. Ze zagen alleen maar een bewaarder. Ja, daar werd je gewoon helemaal gek van. Als je vast zit, dan kan je je voorstellen dat die mensen eruit willen. Hè? Dat is een natuurlijke drang. En ontsnappen aan zich is ik net strafbaar in Island. Dus het ontsnapping uit een gevangenis is geen strafbaar feit. Tenzij je geweld gebruiken of je vernielen dingen. Dan ben we weer aparte afzonderlijke strafbare feiten. Het ontsnappen is net strafbaar. Het hulpverlenen bij een ontsnapping, het behulpzaam zijn, is wel weer strafbaar. En Agen is een keer ontsnapt uit deze bias. Nou, je hebt bijvoorbeeld nooit geweld gebruikt. Nee, daar hou ik dus ook helemaal niet van. Ik doe het liever op een relaxe manier. Ja. Toch zal ook jij je afschuwelijke momenten wel gehad hebben in de gevangenis. Ja, dat heeft iedere gedetineerde. Oh ja, het is een oude gevangenis en als Jos wat er nou al in mee doen en werd ze met douane binnen, ja dan diep respect. Stichting Boei is zo'n 2015 eigenaar van het gebouw. Boei had een eigen visie ontwikkelen op werbestemming en restauratie van industrieel erfgoed in Nederland. De blokjes Poorters die al jaren op haar verlanglijstje. Heel nadrukkelijk. We waren al wat eerder hierbij betrokken geraakt. En uiteindelijk kwamen we in contact met de gemeente Leeuwarden. En die vonden het toch heel prettig vinden als wij ons over de Blokkerspoort zouden gaan ontfermen. Ron Spaan komt elke week naar Ljouwert om met alle partijen de laatste stonden van zaken terug te nemen. Het gebeurt hier ontzettend veel natuurlijk. Als je dan bedenkt dat elke vergunning eigenlijk 26 weken nodig heeft van ontwerp
indienen en uiteindelijk tot aan vergunningverlening. Dus een half jaar, die tijd hadden we hier gewoon niet. De renovatie en verbouwing van het Rijksmonument de Blokjespoorten gaat in geerwerking met een soort partijen. Ze hebben Stichting Boei, de architect, Rijksdienst voor het cultureel erfgoed, provincie, gemeente Ljouwert en Hoes en Hiem met elkaar oparbeiden om van dit project een succes te maken. Nou, dan zie je dat als je op die manier met elkaar werkt en vertrouwen in elkaar krijgt en respect voor alles wat hier gebeurt, ja, dan werkt dat veel sneller allemaal. Hoe is de sfeer, Roos? Monsterachtig. Monsterachtig. Ja, echt weer. Hel je wel eens een grap uit of zo? Of Ja, zeker zeg. Vorige week nog een grap uithellen. Je hebt een stagiaire, een jongen. En toen zei de uitvoerder en weer een paar timmerman bij. En dan zijn ze van, die waterpas die doogt net meer. Toen zijn ze, moest even die dopper aanhellen en dan even weer vullen met water, want dan doet het weer volle water. Dus dat jonkje de dopper aan en die ging dan naar de waterkraan en die vult hem vol met water en leverde hem weer in bij de uitvoerder. Nou joh, dat ben je grap. Maar ja, wel leidt je natuurlijk. Kun je die man wat in de hand houden? Ja, de sfeer is hier heel goed. Natuurlijk, ik kan wel van alles willen, maar de jongens die maken het wel meidje. Dus ik ben hier aan het bouwen en er wordt nog een hele pruttige ding die weer tijdens de bouw weer die betocht. Je wordt wel een opdracht krijgen en dan tenminste wat betocht is en dat moet eigenlijk na een week al uitgevoerd worden. Dus, en tot nu toe dan qua ondernemers gaat dat hartstikke goed. Daar ben ik heel positief in wat dat aangaat, dat iedereen zo snel schakelt. De complete Blokjespoorten wordt renoveren. Een van de meest bijzondere ruimtes is en wie de Jedre kapel van de feestnis. Restauratietimmerman Lammert Zielstra vindt het ook een bijzondere ruimte. Je ziet daar in de hoeken de hele mooie ornamenten nog. En waar we daarnaast in het najaar weer rondbrengen, zijn de oude wagenwielen, die staan daar. Die tot hier een 40 broek binnen hier van de boevenwijn. Juist daar hebben we de morgen erin zetten, omdat hier een sparing in moest voor de nooddoor voor Papa Maastrichts. En toen wien we ontzegen en ik hel er een PSTN uit. En dat bleek dus, zo'n we eerst het kon voor kloostermoppen wijzen. Toen pakte ik een beet, ik zei hij is volgens mij te licht van kloostermop en te lieds. En toen zei ik nou eens goed, ik zei het kan ik nog wel nog wat de tufstien wijzen. Dat misschien van 1600 nou wel dat deze stien is. Dus zo wat in dit gebouw ik al. Dus het is wel uniek om daarin te werken. Slopers, metselaars, loskers, steigerbouwers. Het jouwt een soort drukte in de Blokjespoorten. En heel soms vinden ze maar de verbouwing dingen waarom die ze helemaal net verwachten hadden. Nou ja, wij kwamen hier toen te slopen en er moesten alle celsius moesten leeg. Alles wat erin zit. Nou is deze nog aardig intact. Deze gaan ze intact houden. Wat mensen die hier even zien wel. Maar spiegels en het meubilair, alles dat gaat eruit. En toen scoorde een van die jongens en de week bij en die scoorde de spiegel eraan en daar voelde een brief achterbij. Dat is een liefdesbrief van een man die had er zijn vrouw geschreven. Kun je een stukje voorlezen? Ja, was dat? Ja, graag. Nou, dan beginnen we. Heel lekker denk van mij. Hoe is het met jou? Met mij gaat het prima. Al was ik liever bij jou geweest. Dit weekend, want ik ben, zo geil als boter en kan er weinig mee. Maar heb al je brieven ontvangen. AGM, wie een hele bekende man. Hij was bekend door de kluiskraken van banken. Hij had bijvoorbeeld de Nederlandse middenstandsbank gekraakt. En hij gebruikte de thermische lans. En hij had ook nog een boek geschreven later. Dat was Mijn nachten met de thermische lans.